is ontzettend druk. En ja, dit is overal tentjes, meestal een gezellig een drankje aan het drank. Dan heb je een snackwagen. Nou, wat ik wel leuk is te zien, sommige teams die hebben hun eigen bierkate, of ja, hoe mag je het nemen? Een eigen biertent, mijn naam. Dus die bereiden zich goed voor. En ik steer direct naar Jelle Boerema. Jelle, ik moet even wachten op de cameraman. Jan ter Hagen gaat even erbij schakelen. Ja. Dit is al live. Ja, we zijn hartstikke live, Jan. Maar goed, ik zie dus naast Jelle Boerema. Jelle, hoe gaat het nou? Ja, geweldig. We zijn om 12 uur begonnen. En we hebben een fantastische sfeer. Heel veel deelnemers, heel veel publiek. En ja, het loopt geweldig. Hoeveel deelnemers doen er dit jaar mee? Vorig jaar hadden we 17 teams, en dit jaar 24. Dus ja, dit is de tweede editie, dus je ziet een stijgende lijn. En we hopen echt een visie van te maken en dat we volgend jaar de 30 teams kunnen halen. Dat zou inderdaad heel mooi zijn. Ja, je ziet het ook, het is hier ook ontzettend druk. Zijn het alleen teams uit Kolm of... Nou, we hebben dit jaar voor het eerst het open viskampioenschap. En zodat teams uit andere provincies ook kunnen nemen. Hier zien we een aantal teams uit Groningen zijn, maar ook teams uit de Nalden, de Naam. Dus het gaat nog wat verder in de omtrek van Kolm. Good. Are you ready? Attention, go! Ja, in elk team zitten ontzettend veel mannen, zie ik. Maar de vrouwen blijven een beetje achter. Hoe kan dat? Ja, dat klopt. Dus dat viel ons vorig jaar ook al op. Dus we hebben in ieder geval dit jaar in het reglement een regeltje opgenomen dat ieder team minimaal 5 vrouwen moet hebben. En dan zie je al in ieder geval dat iedereen elk gevolg aan geeft. Misschien moeten we volgend jaar nog iets meer aan doen. En hebben jullie ook gecontroleerd of elk team daadwerkelijk 5 vrouwen heeft? Dat er daadwerkelijk 5 vrouwen in de boot zitten? Ja, iemand van de organisatie die staat voordat het team instapt in de boot. Die controleert inderdaad eventjes of inderdaad fysiek 5 vrouwen aan boord zijn. En anders mogen ze niet varen, ga ik vanuit. Anders mogen ze niet varen. Nee, dat zijn we heel streng. Kijk, nee, dat is in ieder geval goed. Wat kunnen we verder vandaag nog verwachten hier in Kolm? Nou, de races duren ongeveer tot 5:30, 6:30 in de finale. En om 6 uur dan gaan alle mensen de tent in. Dan komt het gezelschap muziek van de discotheek van Jan Wees. En daarna dan komt een live band. En tussen de live band en de discotheek hebben we de prijsuitreiking. Dus die vindt als vanavond plaats. Heb je daar ook een tijd van? Nou, ik denk dat de prijsuitreiking rond 7 uur zal zijn. 7 uur. Dus mensen, willen jullie nog even naar Kolm komen? Dat kan, het is hier ontzettend gezellig. Als gemeente zijn we heel erg blij met de initiatief in het Drakenboordrace. We doen het niet alleen als gemeente, maar ook met plaatselijk belang. Activiteitenplatform Kolm en de middenstandsvereniging. Dus hier hebben een breed draagvlak voor dit evenement. Dat is heel belangrijk. Ik denk dat heel veel is van Kolm, Nederland, ook voor Noord-Friesland. Evenementen zijn belangrijk voor de gemeente. Dus volgend jaar zeker weer? Ja, we hopen dat we het niet nog maken. Dat is. Ja, dat klinkt goed.